En ik zeg het nogmaals, ja, deze optocht werd georganiseerd door het Stichting Optochtcomité Zitten. En sinds 1963 is deze carnavalsgroepering hiervoor actief. Donijven beheert en onderhoudt deze stichting de optochthal en boet men jaarlijks de nieuwe praalwagen van de Marotte Prins. Want daar zijn die verantwoordelijk voor, hè? Ja, het optochtcomité boet samen met de dames van de heren van het optochtcomité. Want bij het optochtcomité zitten alleen maar heren, maar de dames die doen ook met het boeren van de wagen voor de prins. Ja, en dat wordt allemaal gedaan in de optochthal. Ik zie daar Schraak Cox voorbij komen, maar eerst even hier nog even de jongeren die binnen Don Basters. Deze mevrouw hier lengst in het beeld toen hoe het loopt, die houden een joint in de moel. Aha, dat moet kennen. Tijdens deze optocht. Nou, kijk eens daar. Een ganse grote groep, fantastisch hoe dat doet. Dat zijn, met de zon op die pakjes. Dit is weer een speling naar de luiker, de regels van het optochtcomité. Ze hebben namelijk gezegd, we moeten dit jaar de optocht het beter laten doorlopen. Vorig jaar ging dat niet zo goed. Dus ze hebben gezegd, 40 meter, dat mogen deelnemers laten vallen. Tussen elkaar, dus ze mogen een lok hebben van 40 meter. Maar deze twee die zeggen, vier zijn helemaal geen luiker. De klaverte van het Trivianum Zitten. De Kluivert is inderdaad een groep van de middelbare scholieren. Lopen al jaren met. En ze hebben het over de nieuwe media, de social media. Dit gaat namelijk over Twitter. Twitter, dat is een berichtjesdienst in 140 tekens. Kan ze een berichtje de wereld inschikken. Afgelopen jaar is dat fel geboekt door politici, door andere prominenten. En de Kluivert die hebben daar een ludiek onderwerp van gemaakt. Ze zijn namelijk allemaal verkleed als het Twitter-vogeltje. Aha, dus die twitteren letterlijk en figuurlijk. Nu zit ik ook op Twitter en ik heb hier even mijn telefoontje erbij gepakt. Ik zal nu even twitteren dat ik never ben dol zit en een mooie rood-geel-bruine gebreide trui aan heb. Want dat zit getoest, maar hij heeft een hele chique trui aan. Ik zal het even op Twitter zetten. Maar dan heb ik wel onder de jas aan zitten. Want het is toch een beetje fris hier op de tribune. We kregen niet veel met van de zon, maar dit is ook niet de bedoeling. We moeten ook in Limburg laten zien wat de Marotte hier verder spelen in deze optocht. Zitters Got Talent. Nou, we hebben nog een wagen erop. Ja, Holland Got Talent, hè. Ja, populair programma. Oetseizoen afgelopen jaar. Vuile miljoenen lui hebben gekeken. Allen een gekke teun. En ze brengen de talenten uit het verleden. Teun Hermans, Zeverdaar, een talent uit het verleden. Rens Blom is een talent geweest uit het verleden. Maar ze zeggen, wij zijn nu de talenten van de toekomst. Met camera's en met drank zijn ze op zoek naar het talent van de toekomst. Man with talent. En dat fluit als een melodietje op die flesje. Je kent ongetwijfeld wel de bekende reclame ervan. Dat wordt dus hier uitgebeeld door een groep, voornamelijk jongeren. Ja, van de school, hè, daar van de inderdaad.